We staan hier op de Esdoorn in de Westereen en we willen visite brengen bij Elke Scarion. Tenminste, als er thuis is. Hij had een aardig bewogen hier achter de rug en we willen hem een opkikker brengen. En we hopen dat het wel iets maar wijzen kan. We rennen nu naar nummer Sontje, want daar ben het er. En we zullen zien als er thuis is. De auto zit er in ieder geval wel. En het is iets te stiet. Dus we gaan ervan uit dat er thuis is. En we zullen eens even op een bel drukken. Ja, ik zie beweging in de vierde glazen. Ja. Ja. Elke is thuis. En hij had dus jongen, had de bel waarschijnlijk net gehad. Goeiedag, Elke Scarion. Helemaal. Wie ben hier Willy om die een opkikkerke te gaan? Een opkikkerke. En dit is het opkikkerke van de echte bakker De Jong. Geweldig. Alsjeblieft. Dank je. En Elke, heeft ik een idee wat dit onbevuld had buis om hier even bij die langs te gaan? Geen idee. Geen enkel idee? Nee. Want ja, er is natuurlijk wel die een toolbad, vooral het laatste hier. Dat lijkt hier, ja. Ja. Nou, die benen en mijn naam Sandra, die had zei van even bij Heid on, als dat kan, zo heel mooi wijzen. Nou, geweldig. En vandaar het opkikkerke van de echte bakker De Jong. Nou. En ja, hier, net alleen het laatste hier, maar de laatste jaren Elke is het toch wel aardig zwaar geweest, hè? Ja. Het is heel zwaar geweest. Laatst zo'n hier. Ja. En nou ja, fijn. Nou, een einde nog aan, hè. Ja. En dan ben je alleen nog verder. Ja, valt net aan. En vooral deze dagen net, hè. Nee. En dat is denk ik heel mooi. Ik zou ze even echt bedanken. Ja. En jij mag. Nou, Elke en Wester, het mooie daarvan is dat ik ben heel trots op die ben. Dat is mem altijd zakgoed verzorgen heeft. Dat staat direct mijn naam met even bij. Ja. En dat willen we die ook even mee aan. Ja. En wie hoop je dat dit weer een omzetwijze kan om weer vooruit te zien. Ja, dat maakt eigenlijk niet meer bij vooruit. En nou ja, we hopen dat het nog wat mooier hier wordt. Ja. En nou, we hebben het er ook in. Verrassend dichtbij. RTV NOS.